Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een spectaculaire achtervolging gisteren nadat agenten een auto van het merk Toyota Vitz wilden aanhouden op de Nijlweg. De bestuurder van de grijze auto ging er echter vandoor, waarna een achtervolging plaatsvond. Daarbij heeft de politie meerdere malen geschoten. Uiteindelijk belandde de auto in Marcena in de Mondi. De inzittenden renden daarop uit de auto en liet een 18-jarige vrouw achter. De politie heeft de buurt nog onderzocht, maar kon verder niemand meer aanhouden. De politie heeft gisteren een 33-jarige Curaçaose vrouw aangehouden op de Kaya Muizenberg. Ze wordt verdacht van betrokkenheid van de moord op Gentiel Veller. Die werd op 2 september 's ochtends aan de Caracasbaaiweg doodgeschoten terwijl hij in zijn auto zat. In totaal zijn er nu 3 mensen gearresteerd voor deze moord. De Extra meldt vandaag dat er binnen de coalitie wordt gewerkt aan een nieuwe wet. Die wet moet het mogelijk maken dat meer mensen of bedrijven zich bezighouden met het importeren of distribueren van elektriciteit. Momenteel zijn er veel restricties voor op Curaçao. Coalitiepartij MAN zegt tegen de Extra niet op de hoogte te zijn van het wetsvoorstel, maar ook zegt de partij zich niet te kunnen vinden in een dergelijk voorstel. De kustwacht maakte gisteren bekend dat ze zondagmiddag tijdens een reguliere patrouille een verdachte boot hebben aangehouden in de buurt van Santa Barbara. Op de boot bevonden zich 11 ongedocumenteerde Venezolanen. Het ging in totaal om 6 mannen en 5 vrouwen. Alle personen en de kapitein zijn aan de Curaçaose politie overgedragen. Bij een botsing tussen 2 auto's is gisteren een chauffeur omgekomen. Het ongeluk vond plaats in de buurt van Soto. Uit onderzoek van de politie blijkt dat de chauffeur tijdens het rijden onwel werd en toen de macht over het stuur verloor. De auto knalde tegen een tegemoetkomende wagen op. De chauffeur van die wagen raakte enkel licht gewond. Een vergadering over de integriteit van minister Merlin Alcarawalé van Onderwijs is voor de 2e keer uitgesteld. De vergadering zou eigenlijk plaatsvinden op 15 oktober, maar toen was de minister op vakantie. Toen werd de vergadering uitgesteld naar vandaag, maar nu blijkt is de minister in Nederland voor werkoverleg. De kwestie zorgt volgens de Extra voor frictie tussen coalitiepartijen PAR en MAN. Gisteren werd stilgestaan dat 164 jaar geleden het Sint-Elisabeth Hospitaal op Curaçao is opgericht. Het gebeurde toen door Monseigneur Kiekens en de Franciscaner zusters uit Breda. Gisteren werd de laatste dienst in het ziekenhuis gehouden door Monseigneur Louis Sikko. Hij stond stil bij de 164 jaar waarbij de bevolking van Curaçao medische hulp kon krijgen in het CEOS. Met de dienst van gisteren is het laatste hoofdstuk gesloten van het CEOS, aldus Sikko. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.